Om je airsoft replica aan te drijven heb je natuurlijk een krachtbron nodig. Bij AEG-replica's zijn dit batterijen, bij HPA is het een persluchtfles met hoge luchtdruk en bij veersystemen span je het systeem zelf aan. Dit zijn allemaal redelijk eenvoudige krachtbronnen, maar wanneer we bij gas- of CO2-replica's aankomen, is het toch wat lastiger. Er zijn namelijk behoorlijk veel verschillende soorten gas. Groen, rood, zwart, met siliconen, zonder siliconen. Wat moet je kiezen? En gelukkig kunnen wij je daarbij helpen. Hallo en leuk dat je kijkt naar Kralen Airsoft. Een gas- of CO2-replica wordt aangedreven door, zoals je waarschijnlijk al raadt, gas of CO2. Hierbinnen zijn veel verschillende soorten te vinden zonder dat er echt duidelijk wordt wanneer je wat moet gebruiken. Je hebt het misschien al wel gezien wanneer je het internet aan het afstruinen bent. Gas komt in verschillende kleuren. Nee, dit is niet de daadwerkelijke kleur van het gas, maar het geeft aan hoeveel druk of wat voor een type gas de fles bevat. Zo heb je de veelgebruikte green gas, die vaak de ideale druk biedt voor een zonnige lentedag. Maar heb je ook red gas. Dit is vaak een stuk krachtiger dan green gas. Daarnaast is CO2 ook een veelgebruikt gastype binnen Airsoft. In plaats van een fles komt dit in kleine capsules die je vaak in het magazijn van je replica plaatst. Zoals je net misschien al eventjes hoorde, gas wordt beïnvloed door de omgevingstemperatuur. Dat wil zeggen dat hoe lager de omgevingstemperatuur is, hoe minder druk het gas bevat en dus ook hoe warmer het is, hoe meer druk het gas biedt. Zo kan het zijn dat wanneer je in de winter speelt met jouw GBB Airsoft replica, dat je krachtiger gas nodig hebt dan wanneer je bijvoorbeeld in de zomer speelt met diezelfde replica. Vaak wordt er door de fabrikant een indicatie gegeven van temperaturen waarbinnen het gas het best presteert. Dit kan binnen merken verschillen. Ook al heb je misschien wel 2 green gas flessen, maar zijn ze van een ander merk, kan het alsnog zo zijn dat de druk en aanbevolen temperaturen anders zijn. Maar genoeg hierover. Laten we overgaan naar alle verschillende soorten. Om te beginnen pakken we blue gas, ofwel light gas erbij. Dit gas staat onder vrij lage druk vergeleken met alle andere soorten die we verderop behandelen. Omdat dit gas niet zoveel druk biedt, is het vaak het perfecte gas om te gebruiken voor replica's die geen terugslagfunctie hebben of die gemaakt zijn van zwakkere materialen. Dit zorgt ervoor dat de interne elementen van dit soort replica's geen onnodig harde klappen krijgen en daardoor de levensduur vergroot wordt. Meestal wordt gebruik van dit gas aangeraden in warmere omgevingstemperaturen tussen de 20 en 25 graden Celsius. Dan hebben we green gas, wat soms ook wel medium gas genoemd wordt. Dit gas is misschien wel het meest gebruikte gas binnen Airsoft. Het komt omdat voor veel replica's dit gas de ideale druk biedt om goed te functioneren en daarbij niet boven de joule of fps limiet uit te komen. De meeste Airsoft pistolen zullen hiermee perfect functioneren, maar grotere replica's die zwaardere bewegende delen hebben, zullen hiermee net wel of net niet voldoende hebben. Vaak wordt voor dit gas een omgevingstemperatuur tussen de 11 en 25 graden Celsius aangeraden. Dan komen we aan bij red gas. Dit wordt in sommige gevallen ook wel heavy gas genoemd. Dit gas wordt vaak aangeraden voor de wat grotere replica's waarin zich veel bewegende delen bevinden, zoals een GBB-geweer. Deze hebben vaak wat extra druk nodig om de terugslag te kunnen bieden en de volledige cyclus af te kunnen leggen. Door deze extra druk is dit gas vaak al goed te gebruiken bij temperaturen tussen de 3 en 10 graden Celsius. Dan hebben we ook nog black gas, ofwel extreme gas. Dit is, zoals de naam het al zegt, een gas wat erg veel druk bevat en is daarmee soms ook te krachtig voor bepaalde replica's om in normale temperatuursomstandigheden te gebruiken. Het wordt vaak aangeraden om dit gas te gebruiken wanneer je replica te weinig druk krijgt om het systeem te kunnen aandrijven. Dit zal meestal in temperaturen tussen de 3 en 5 graden Celsius zijn. Daarnaast is er ook nog CO2. Zoals al eerder genoemd, CO2 komt niet in een fles, maar zit standaard in capsules. Ze hebben aan de bovenkant een dun laagje wat geperforeerd moet worden om het gas eruit te laten. De capsule stop je in zijn geheel in het magazijn van jouw replica of in sommige gevallen zelfs de buffertube van je replica. Door middel van het aandraaien van een schroef of een ander mechanisme wordt de capsule geperforeerd en stroomt het gas het systeem binnen. CO2 is vaak minder gevoelig voor lagere temperaturen, maar biedt ook een stuk meer druk dan standaard gastypes. Hierdoor kan het zo zijn dat je in de zomer te veel druk hebt en je replica daardoor een te hoge mondingsenergie heeft. Houd bij CO2 altijd in je achterhoofd dat je de capsule helemaal leeg schiet voordat je deze uit het magazijn haalt. Anders heb je het probleem dat de CO2-capsule zichzelf lanceert wanneer er nog druk in zit. Niet alle replica's hebben dus ook baat bij hetzelfde type gas. Pistolen en revolvers hebben vaak minder druk nodig, dus hebben meestal aan green gas voldoende. Maar een geweer heeft bijvoorbeeld al meer druk nodig om het hele systeem te kunnen bewegen. Daarnaast is het met CO2 niet zo dat elke replica dit al standaard aan kan. Er zijn aparte magazijnen voor nodig en er wordt meer druk op het systeem uitgeoefend, waardoor sommige onderdelen vervangen zullen moeten worden voor sterkere. Als laatste zijn er nog gastypes die siliconenolie bevatten. Binnen de meeste van de hiervoor genoemde gastypes zijn deze vaak met
of zonder toegevoegde siliconen te krijgen. Het voordeel van toegevoegde siliconenolie zit hem erin dat het systeem extra gesmeerd wordt tijdens het schieten. Zo worden onder andere O-ringen die zich aan de binnenkant van het systeem bevinden ook voorzien van extra smering. Het nadeel echter is dat een deel van deze siliconenolie ook op de hop-up-bukking terecht kan komen, waardoor de grip van dit onderdeel aanzienlijk verminderd wordt en je BB's niet meer zo ver kunnen komen. Wanneer je gas gebruikt zonder toegevoegde siliconenolie heb je dit probleem niet, maar zul je wat meer onderhoud moeten plegen aan je replica na een dag spelen. Hebben we nog iets gemist of heb je nog een vraag? Laat het ons dan gerust weten in de comments. Daarnaast kun je op onze website kijken of in onze winkel langskomen als je extra uitleg nodig hebt of als je gewoon lekker wilt snuffelen tussen al onze airsoft benodigdheden. Vergeet je niet te abonneren om op de hoogte te blijven van onze nieuwste video's en geef deze video even een like als je het leerzaam vond.